Naast de juiste tandpasta en minstens 2 minuten lang poetsen, is het allerbelangrijkste van perfect tandenpoetsen dat u een vaste volgorde aanleert. Dat voorkomt dat u plekjes vergeet, want waar de borstel niet is geweest, groeit de plak gewoon door. Kies het liefst een borstel met medium of zachte borstelharen en een kleine borstelkop. Plaats de borstelharen schuin tegen de tandvleesrand onder een hoek van 45 graden. Zorg ervoor dat de haren voor een klein deel op uw tandvlees staan. Zet de borstel bij de achterste kies en maak korte, heen en weer gaande, naar voren en naar achteren, horizontale schrobbewegingen. Poets van achteren naar voren, poets niet meer dan 2 tanden tegelijk, begin altijd achterin en werk langzaam naar voren. Houd tijdens het poetsen van het gebit de kop van de borstel horizontaal. Alleen aan de binnenkant van de voortanden van de boven- en onderkaak is het makkelijker om de borstel verticaal te houden. Oefen lichte druk uit en beweeg niet te snel. Zorg ervoor dat u de borstelharen een klein beetje op het tandvlees voelt. Poets niet te hard om beschadiging van het tandvlees te voorkomen. Poetsen achter in de mond wordt makkelijker door de mond iets te sluiten. Houd met tandenpoetsen steeds dezelfde volgorde aan. Beginnen in de onderkaak, de binnenkant links 15 seconden en dan de binnenkant rechts 15 seconden. Daarna de buitenkant links 15 seconden en de buitenkant rechts 15 seconden. Herhaal dezelfde volgorde in de bovenkaak. Poets als laatste de kauwvlakken met kleine schrobbewegingen. Vervang de tandenborstel als de haren uit elkaar gaan staan.